Alles goed. So, nu musst ich mich filmen, terwijl ich kom open doen. Terwijl ich van uit de kamer gaan open doen. Ik moest even weg. Oh nee, ik moest even voor de deur blijven staan. Dan hebben we met z'n ene voor de deur en die maar voor het vleesje staan. Ga. Christa, terug. Ja, dat is te laat. Ja. Want als we vrij weg zitten. Staat er kop in, hè? Ah, leuk! Leuk! Ja. Dan ga je even zitten op je plek. Doe die tas weg, want dan moest de bonbons weg zien. We zien. Zo, dan ga je het zachter zetten. Moest niet zo zeker. Ja, het moet een beetje feestmuziek worden, dat is vrolijk. Ja, maar dan lach je met. Doe met de vinger, dan ook eens op. Pak je nou niet op. Doe met dat vinger. Wat is? Zijn goed? Oei! Oh, dat is niet, ja. Die pak ons. Oh ja. Nu krijg je het graag. Oh shit, dat was ook weer. Oh, weer een test. Alweer voor de test. Ja, weer een test erbij. Ja, lekker, ik ben normaal niet zo snel. Zeg het dat ik erop ga. Dat is wel lekker. Nee, jongen. Was dat de been? Zo vliegt dat. De kleding sjaal, hè. Oh, maar ze zit nog een slippositie, joh. En als ze dat blusje aan doen, want ik had met z'n leuk, ja. Dan stond ze te dansen. Ja, allemaal Goed, leuk. lekker interessant. Nou, ja. Heel niks meer. Leuk, Ja. We worden in Amsterdam geweest. Maar dat zie je niet zo. Ja. Ja. Ik zou wel zeggen, Oh, ga ik toch een klep terug? Dat steekt erop. Dat wil we knippen. Nee, naar mij gloeren. Doe naar de gang en gaat met de rofvaart naar boete. Oh jawel. Goed is toch filmen? Nee. Groen is film. Normaal is, ja? Ja. Is toch filmen? Nee. Ja. Groen is film. Normaal is, ja? Ja, groen is Ja, maar film. als tijd op gaan. Nee. Joehoe, maakt het goed te doen. Ja, toch niet, geloof ik. Ja, en wat is het nu voor kleur? Roet? Goed, nu ben je niet in het filmen. Wieso niet? Ja, weet ik niet. Het oog omdat is het wel niet is. Het oog open. is wel open, ja. Nou, komt de kop weer. Zet een vlooi. En doe je nou wel eens altijd in rotzooi. Die hele tieren antenne. Zien als attributen. Nou, ik ga mijn koffie stonden, dus wie op je zat te wachten, dus. Oh, Aleda. Ik heb me nog een klats warm erbij. Het is zich dan betrekken, hè? Ja, sinds ik kom. Ja, zoals de boete in Ander, dat deed je dat meteen in. En zie ik meteen weg, ja. Ja, zal ik dat erin zakje? Vincent doet het niet Ik terug. was niet lekker. Oh, kinder. Dus. Ze wil opnemen. Ja, ik denk dat Saai. We hebben vroeger al gezeten. De laatste week. Ja, ik vind het wel goed geweest nu met die kuddelut daar. Al die kuddelut stond er wel aan. Joep, ik ga even horen. Steeds ze aan. Dit zich het voeten in de aarde. Even lopen. Kijk, er te zitten. Ja. Hoe ziet het met ons? Wat? Ik ken dat. Wat is dat dan? Ja, wel een beetje snel, joh, want ik speelt hij onder die brug goed. Ja. Oh, wat zeg. We zien die van ons nu naar toon. Zwets die zo. Dat is ja. Wacht even. Ja, ik ging even in druppel. Ja, ja. Kom,